ik ben Charlotte van de Heidebloem uit Dijsdeken. En wij hebben vandaag de Halloween uitholdag. En dat houdt in dat zowel jong als oud hier kunnen uithollen. Dan maken ze een pompoen, maken ze gezichten op, ze hollen hem uit. Ze doen er eigenlijk allerlei leuke dingen mee. Ze maken de verlichting, doen ze erin. Dus eigenlijk alle kanten kan je ermee op. De een maakt hem eng, de ander maakt hem vrolijk. En tijdens dat ze uithollen kunnen ze hier ook een pompoenpannenkoek eten. De kinderen vinden het ook leuk. Want ze kunnen er een leuk gezicht in maken, maar ze kunnen er eigenlijk hun eigen ideeën doen. Dus ze kunnen een vrolijke maken, een hele enge maken. Sommigen maken echt met heel veel tanden in. Eigenlijk alle kanten kunnen ze ermee op. En we maken dan de volwassenen. Die maken hem heel speciaal. Die doen er dan ook met de uitholletjes. Doen ze heel speciale, specifieke aangeven, gezichtjes aangeven. Om het nog mooier te maken, zeg maar. Nou, kijk dames, we zijn klaar met kleuren denk ik, toch? Nee.